de postcommandant van de postgemeenteswijk Roland Lieverding. Ja, Roland, ik neem het nu een beetje over. Ik ben eigenlijk van dit vraagvuur af, ik wil comfortabel gaan zitten. Roland, we hebben hem alles zien staan buiten. De nieuwste aanwinst. Vertel eens. Ja, dat is de nieuwe waterwagen. Die hebben wij begin december mogen ontvangen. En daar komen er, als ik het goed zeg, 6 van in de Achterhoek. En deze wagen die heeft 15.600 liter water bij zich. En daarmee kunnen wij met name in het buitengebied bij branden sneller en daadkrachtiger optreden. Het is wel echt van belang dat die vrijwilligers hun werk kunnen blijven doen. Dat is nou eenmaal hoe de brandweerzorg voor het grootste deel in Nederland georganiseerd is. Heel goed, dus een oproep aan alle mensen. Vijf jaar Villa Mondriaan in Winterswijk, wat gaan we daar komend jaar van merken? Wat hebben jullie allemaal in petto? Ja, wat mag je verklappen? Nou, ik mag het allermooiste mag ik eigenlijk al verklappen van dat op zaterdag gaat plaatsvinden. Ons eerste verjaardagscadeau komt dan binnen. We krijgen een heel mooi portret van Mondriaan uit het Paleis het Loo. Dat heeft 5 jaar geleden prinses Beatrix aan ons aangeraden dat we dat absoluut een keer in het museum moesten hebben. 5 jaar na dato is het zover, dus dat is geweldig. We hebben dit jaar weer het festival Piet's Jarig. Prachtige tentoonstellingen die hier aankomen. Onder meer ook met sluiters en spoor. En we gaan in de week van dat we 5 jaar bestaan, gaan we een week echt feest vieren. Dus, wanneer is dat? Want dan kan iedereen het vast in zijn agenda zetten. De week van 21 mei is dat. We hebben nog even. Nog heel even over dat schilderij. Want daar komt de commissaris voor, de commissaris van de Koning. Ja, absoluut. Maar ook alle bewoners van de Koningin Wilhelminastraat zijn geloof ik uitgenodigd. Ja, dat is leuk. Ja. Hoe gaat dat eruit zien? Hoe gaat het middag eruit zien? Komt iedereen op eigen gelegenheid of komen ze allemaal tezamen? Hoe gaat dat? Ze mogen komen wanneer ze willen in ieder geval. Ze mogen het hele weekend het werk nog gratis komen bewonderen. Het zou natuurlijk mooi zijn als we om 2 uur op de zaterdag extra veel bezoek hebben om officieel het portret te verwelkomen. De burgemeester is er ook, dus allemaal komen. Ja. Was het moeilijk, mevrouw Joldersma, dit jaar? Nee. Nee. Heel erg zit iedereen eigenlijk te popelen om te horen wie het is, maar we kunnen maken er een soort spelletje van. Ja. Goed. Altijd leuk. Ja. Laten we eens kijken. Wil je eens 1 steekwoord noemen? Dan gaan we gewoon kijken of mensen het weten. Of mensen een idee hebben. Koken. Koken. Volgens mij, er werd al iets geroepen. Ik hoorde iets laat ons niet langer in spanning, zodat iedereen het kan horen. Oké, Nadia Zerouali. Alsjeblieft, wow. De 100% Winterswijk trofee. Die ga ik vol trots in Almere neerzetten. Ja, heel goed. Precies. En de bosbloemen erbij, die mag je naast je nemen. Gefeliciteerd, hartstikke goed. Ja. Wow. Ga ik je ook eens even feliciteren. Dank je wel. Kijk. Maar eigenlijk is deze prijs voor mijn papa en mama. Dat klinkt heel suf. Maar volgens mij doet iedereen dat, hè? Maar zij zijn echt de motor achter mijn promotie van Winterswijk. Ja? Ja, echt vanaf dag 1, moet ik heel eerlijk zeggen, hebben mijn ouders echt altijd heel vol trots verteld uit wat voor rijke Arabische en Marokkaanse cultuur ik kom. Maar ook altijd met heel veel woorden gezegd van Winterswijk is een fantastisch dorp en moet je eens kijken waar we wonen. Oh.
En dan, ja, ik ben er echt helemaal shaky van. Want... Ik heb net verteld ook een paar dingen waar ik het aankomend jaar wil gaan doen. Heb jij nog tips als buitenstaande voor de burgemeester van Winterswijk? Nee, vooral zo doorgaan. Oh, nou. Ja. But this ain't no way to be, yeah. Stuck between my shadow and me. How could it that the sun don't shine, but I'm telling you lies. Nadia Zeroali, 100% Winterswijk en een trofee. Was het een verrassing? Ja, was wel een ik wist natuurlijk wel iets, want ze wilden wel heel graag dat ik naar Winterswijk kwam. Dus en de hele familie was er. Dus ik wist wel iets, maar ik wist niet wat dat iets zou zijn of zou kunnen zijn. Dus ik was wel totaal verrast met de 100% Winterswijkprijs. Ja. Een Winterswijkse van, je zou kunnen zeggen, Marokkaanse origine. Kok, schrijver, programmamaker, duizendpoot. Maar niet meer in Winterswijk woonachtig, maar in Almere. Zou het Winterswijk in de toekomst nog kunnen zijn? Ja, ik zeg altijd, later als ik groot ben, dan wil ik weer in Winterswijk wonen. Want ik kom hier nog altijd, en nou, zeker 2-3 keer per week, of per maand. Ik moet boodschappen doen hier, winkelen. Al mijn favoriete schoenen en kledingwinkels zitten gewoon nog hier in Winterswijk. Dus daar kan ik niet zonder. En al helemaal niet zonder mijn familie. Mijn ouders wonen hier, mijn schoonmoeder, broertje, zusjes. Dus ik ben echt nog wel in Winterswijk en ik wil hier ook wel naar terug. Hoe slaag je erin om in heel veel uitingen, in je werk, Winterswijk toch telkens weer te noemen? En waarom doe je dat? Nou, ook omdat ik het in het huidige politieke klimaat, het klinkt een beetje raar als je gewoon van het culinaire schrijven en eten bent, vind ik het heel belangrijk dat mensen iets positiefs kunnen ontleden aan de maatschappij. En ik weet gewoon zeker dat ik ben wie ik ben en dat ik kan floreren en dat ik zo goed geworteld ben, zeg maar. Dat komt door de opvoeding die ik van mijn ouders heb gekregen. Maar ook door mijn opgroeien en opvoeden in Winterswijk. Ik ben echt opgegroeid in een fantastische buurt. Met hele leuke scholen om mij heen. Ik heb een fantastische basisschooltijd gehad. Een middelbare schooltijd waar je echt u tegen zegt. Dus ik denk dat dat een mens vormt voor later. En het feit dat ik dat nu op deze manier zo positief kan doorgeven, is wel echt omdat ik dat hier heb opgedaan.